Voor de wedstrijd wien de verwachtings en de spanning heeg bij de fans van beide clubs. Ben je er klaar voor? Jazeker, altijd. 4-0. Wat wordt het? Na Feyenoord heb ik het volste vertrouwen in de 3 punten. Dus ik denk gewoon winnen. Ja, ik heb de hele tijd al mijn liedjes geoefend, hè. Dat hoor je. Hoe spannend wordt het van de middag? Heel spannend. En waarom denk je dat? Nou, omdat Heerenveen het een goede ploeg en Cambuur dat ik wel een goede ploeg. Wat wordt het vanmiddag? Spannend. Het blijft een Friese derby. Uitslag kan je niet voorspellen, maar op winst van Cambuur. 1-0. Maar wat denk je? Wij gaan vandaag winnen. Hopelijk. Het zal jou niet liggen. Aan mij niet, nee. Want als we gaan winnen, dan vieren we een feest. Een heel groot feest. Ik vind Heerenveen natuurlijk is op het moment beter. In een flow. Maar Cambuur die knakt zich... is knokkend, het is in de degradatie natuurlijk. Die helpen er nog wel een punt mee. Ja, mooi! Hey!